Feest op het Lauwerscollege in Boetenpost. Docent Hendrik Atse van Doezum is namelijk verkezen ter beste geschiedenisdocent van heel Nederland. De 26-jarige van Doezum wat manje te midden op zijn squallen in het Sintje zet. Het is nog net helemaal indaald. Het is alleen nog een beetje van wat gebeurt me al hier? Je wist eigenlijk het leeft op deze dagen en ik heb wel echt het gevoel van wat gebeurt hier al hier? Ik vind het geweldig. Geschiedenisonderwijs is altijd mijn hart al gaan. Het is ooit hier op school ik begon dat ik dacht ik wil geschiedenisdocent worden. En omdat nou zat mij uitdragen als ambassadeur van het vak vind ik echt heel leuk om te doen. De jury kwam op Squalledel om Van Doezum in zijn lessen te beoordelen. De grote finale wie Aroene Sneun in het Rijksmuseum in Amsterdam. De jury wie onder de indruk van hoe de jongen van Doezum verliezen en toekomst bij hen brengt. Voorheen wie geschiedenisonderwijs bouwen we op vanuit het verleden. We geven heel lang geleden en naar voren. Het liefst draai ik hem om. We beginnen in het nu. Oké, wat zien we? En wij kunnen dat in de geschiedenis parallel onderzoeken. Maar wat kunnen we het vergelijken? Maar wat kunnen we het net vergelijken? En wij maken we vooral op letten bij dit soort dingen. En vanuit daar bouw ik het verder op. De leerling van VMBO Trijen mocht mooi naar Amsterdam om Hendrik Atse on te moedigen. Alle leerlingen binnen Grutskop haar een docent. Er zijn wel heel veel meer geschiedenisdocenten, maar deze is wel echt extra bijzonder. Wel cool om te kunnen zeggen dat ik de beste geschiedenisleraar die mijn lesje houdt. Leidt er oors uit als oorendocenten? Ja, wat langer, wat uitgebreider. Hoe er het uitleidt en dan snapt het wel vaak snel. De grapjes ook tussendoor en gewoon heel mooi uitlezen. Van Doezum is nu een jaar lang ambassadeur van het geschiedenisonderwijs. Hij is onder oren op visite bij onderwijsminister Wiersma. Populair is Van Doezum zeker. Zijn telefoon zit regelmatig met mensen die hem lokwenskje of uitnodigje willen. De vorige winnaar had een hele goede tip. Hij zei van, moest ik nee leren sissen. Op dit moment ik jouw les en dat is mijn primaire taak. Dus daar ga ik me goed op focussen. En ik zie de komende dagen wordt mijn inbox volstroomt. Maar ik kan mijn taak hier op Squallen net zo links letten.